En dan is het toch wel noffelijk. Ja, die zinnen er even bij. Wat een groot verschil bij Juster. Maar we hebben het ik over een aantal pittige buien soms maar weer te sneeuwen. Die kans op een bui is er nog joen en vannacht. Nou, laten we het maar op berichtje zetten. Joen en vannacht. Flinke opklarings, maar ik nog altijd een kans op een winterse bui. Steeds maar kans op sneeuw. En letter vannacht kans op gladens. Nou, misschien al wel eerder hing het van de opklaring zou. Dus mensen daar rekening mee houden. En de temperaturen dan op het Versloon 0 of -1, maar in het kust- en watergebied 2 of 3 graden boven 0. De wind uit het noorden en het noordoosten waai en die is zwak of matig. Morgen dag. Een dag met droog weer, flink wat zinnen. Ja, een noffelijke dag. Een prima dag met temperaturen tussen de 2 en de 4 graden. Op de eilanden het zijn 4 graden en de wind nog altijd een zwak of matig uit het noorden en het noordoosten waai. In de nacht op de meeste plekken lichte frost en kans op gladens. En ik kans op mist. Jawel, die komt ik weer om. En dan zullen we vooruit naar een vreed, sneeuw en snijn. Maar temperaturen, ik denk zo om het bij de 4 of de 5 graden heen. En op vreed misschien wel een spatje rein, maar ik nog een glimpje zinnen. En op sneeuw en snijn droeg waar de zinnen er regelmatig bij. In de nacht een temperatuur om het vriespunt te krijgen tot boven of misschien wel een graad frost. En na het weekend kan het nog wat kouder worden. We moeten morgen maar weer even in het waasje in.